Goedemorgen. Goedenacht. U bent van harte welkom. Wat is dit goed om terug samen te kunnen komen, samen die Heer te aanbidden, hè? Zullen wij bidden? Vader, wij danken u voor uw tegenwoordigheid. U bent hier, u bent bij ons, door uw Geest bent u in ons. We hebben van u levende woord ontvangen, onvergankelijk zaad. Dank u Vader dat u een doel heeft met deze samenkomst vandaag. U zal uw doel bereiken. U zal verheerlijkt worden. Mensenlevens zullen veranderd worden. En u zal alle eer ontvangen. In Jezus naam. Amen. Ik ben zo bevoorrecht vandaag om mijn zesde kleinkind te mogen opdragen. Ik heb ze niet allemaal opgedragen, maar toch de laatste 4 of 5, hè. En er het nog servies opgedragen. Zodat voor mij als grootvader, als opa, een enorme voorrecht. Nou, die samenkomst gaan vandaag zo'n beetje anders zijn, omdat het gaat om een heel speciale jongetje. Ik geloof ook dat ik een schrift van de Heer ontvangen heb voor hem, en dat is in Efesiërs 2 vers 10. Zeg hij dat God heeft van tevoren, voor de grondlegging van die wereld, reeds plannen beraamd. Reeds voor ons een doel gehad. Een weg waarin wij moeten wandelen. En zo heeft God ook voor kleine Israël. Voor de grondlegging van die wereld. Voor de schepping. Dat God reeds een plan voor zijn leven gehad. Hij is niet zomaar ontstaan of geboren. Nee, God heeft een plan met zijn leven. Goeie plan. En dus ons gebed ook vandaag dat Johan en Debbie ook met de Heer zullen meewerken. En ook wij als gemeente met de Heer zullen meewerken. Om klein Estra op te voeden en te begeleiden, zodat hij in deze plannen van God zal wandelen. Nou, tijdens mijn voorbereiding, toen kwam ik op enkele grapjes af. En let wel, dat is nog niet wat in die Bijbel staat, hè? Dat zijn grapjes. Oké. De problemen begonnen bij de schepping. Toen God Adam en Eva beschiep, weet wat daar gebeurde? God zei tegen hen, hier is een verboden vrucht. Nou, zij zijn Gods kinderen, hè? En je weet wat gebeurt als je tegen een kind zegt, dat is een verboden vrucht. Daar mag je niet van eten. Wat gebeurde? Ze hebben daarvan gegeten. En de rest is geschiedenis, hè? En om hen te straffen, gaf God hen hun eigen kinderen. Nou, als het voor God niet evident was om kinderen op te voeden, hoeveel te meer voor ons. Hij had problemen met zijn kinderen. En wij hebben ook soms problemen met onze kinderen, om hen op de juiste weg te houden. Het is zo interessant hoe opvoeding verloopt. De eerste 2 jaar van hun levens, dan leren wij hen hoe om te praten en te lopen.
En de volgende 16 jaar vertellen we hen dat ze moeten zitten en zwijgen. Kleinkinderen is Gods beloning omdat jy niet je eigen kinderen vermoord hebt. Kinderen hebben een eigenschap om je alles wat je niet had moeten zeggen, woord voor woord te kunnen herhalen. Ze hebben een heel goede geheugen. Het hoofdoel van een kinderfeest is om je te herinneren dat er andere kinderen zijn die erger zijn dan die van jou. Wij maken ons huizen kinderproef, maar ze komen toch nog binnen. Waarom dragen wij kinderen op? Omdat dit is wat wij Jezus zien doen in die Bijbel. Kinderdoop staat niet in die Bijbel. Dat is iets wat enkele honderden jaren na Jezus opgevaren was naar de hemel, ingevoerd werd door de kerk, omdat zij meer heidenen wilden bereiken. En ze hadden ook zo'n geloof binnengebracht dat als iemand niet gedoopt is, gaat hij naar de hel. En toen dachten ze, ja, dan moet iemand zo snel mogelijk gedoopt worden, dus een baby of een kind moet dan zo snel mogelijk gedoopt worden, zoals er iets gebeurt, dan iets fout loopt, dat hij toch gered is. Maar dit is niet iets wat in de Bijbel staat, omdat de doop is een symbool van wat er gebeurt wanneer we Jezus aanvaarden als ons verlosser. Van die oude mens die sterft, samen met Christus en de nieuwe mens die opstaat. In over Mattheüs 19, van vers 13 tot 15. De mensen brachten hun kinderen bij Jezus. Hij wilde graag dat hij zijn handen op hen zou leggen en voor hen zou bidden. En dat is wat we hier vandaag gaan doen. Wij gaan onze handen op klein Ezra leggen en wij gaan voor hem bidden. Wij gaan bidden voor Gods zegen op zijn leven. Maar de leerlingen, dat zijn de discipelen, zeiden dat zij hem niet mochten lastig vallen. Laat de kinderen toch bij mij komen, zei Jezus. Houd ze niet tegen, want het koninkrijk van de hemelen is bestemd voor wie is zoals zij. Hij legde zijn handen op hun hoofd en zegende hen voordat hij verder ging. Jezus maakte tijd voor die kinderen. Hij zegende hen, legde zijn hand op hun hoofd, bad met hen, maar hij maakte tijd voor hen. Mag God ons helpen, mijn broer en zus, als ouders, ook als grootouders, dat wij het nooit te druk zullen hebben om met ons kinderen over Jezus te praten. Om hen te zegenen. Om met hen te bidden. Ik en Esther proberen dat ook zo ver mogelijk als een beginsel te gebruiken, ook aan ons te bedienen. Wanneer die telefoon gaat en iemand belt met een behoefte, dan laten wij alles vallen en wij bidden direct. En ook met ons kinderen. Soms sturen zij een bericht, soms bellen zij. Wij hebben dit aan ons huis, of dat is aan het gebeuren met die kinderen. Dan laten wij alles vallen en wij bidden voor hen. Dat is voor ons een van de meest belangrijkste dingen die wij kunnen doen voor onze kinderen en kleinkinderen. Ook voor ons gemeente. Dat is ook een manier voor ons om te tonen dat jullie voor ons belangrijk zijn. Jullie welstand
of welsyn is vir ons belangrik. Wat is die doop niet? Kinderdoop. Of die opdraging van kinderen. Inzegening van kinderen. Wat jy dit ook al wil noem. Dit is niet om die kind een naam te geven. Dit is ook niet overdragen van zaligheid. Wij kunnen geen kind zalig maken. Wij kunnen wel gaan bidden voor onze kinderen, een goede voorbeeld stellen, zodat wanneer die dag komt dat zij daarvoor ontvankelijk zijn, dat ze Jezus zullen aanvaarden als hun verlosser en zaligmaker. Dat is iets wat zij zelf moeten doen. Maar wij kunnen wel de juiste omstandigheden gaan scheppen, zodat ze gevoelig zullen zijn. Zodat gelegenheden daar zullen zijn voor hen om Jezus te aanvaarden. Ik herinner me, ik denk Chantalie was 3-4 jaar oud. Zat zij een avond in die bad en Esther was bij haar en zei, mama, ik wil ook graag Jezus in mijn hart hebben. Dan moet je niet wachten tot morgen, hè. Toen was het rijp. En haar, ze zat in die bad en Esther bad met haar. Die zondagsgebed. En zij vroeg Jezus al haar zonden te vergeven en in haar hart te komen. Daar is het gebeurd. Opdragen van kinderen is ook niet wat die ouders van een ouderlijke verantwoordelijkheid ontneemt. Zij moeten nog altijd zelf hun kinderen opvoeden en een goede voorbeeld stellen. En tonen wat het is om Jezus te volgen en hem te dienen. Het is ook niet de voorganger die het kind aan de Heer opdraagt, maar de ouders. Wij bidden voor die kinderen in zegening, maar het is een besluit van die ouders om hun kinderen aan God toe te wijden. Er zijn zoveel voorbeelden in de Bijbel van zegen die uitgesproken werd over kinderen. Wij lezen van het bekende verhaal van Jacob en Esau, waar Isaac een vader lag op zijn sterfbed en in die tijd was het heel belangrijk om een zegen te ontvangen van een ouder. Wij zien ook dat die zegeningen werden keer op keer bewaard. Bijvoorbeeld Jacob sprak een zegen uit over zijn zonen, de 12 zonen. En als je de geschiedenis van Israël een beetje gaan nalezen in het Oude Testament, dan zie je dat die zegeningen zijn bewaarheid geworden. En die zegen was zo belangrijk dat Esau, die de eerstgeborene was, ze waren een tweeling, maar hij kwam eerst naar buiten, was zo belangrijk dat Esau was de eerstgeborene en die speciale zegen van de eerstgeborene zou voor hem zijn. En Jacob wist dat. En het was zo belangrijk dat Jacob besliste, ik ga die zegen stelen van Esau. Dus vader Isaac was al oud, kon niet meer goed zien en horen. En Jacob deed alsof hij Esau was. En hij bereidde speciale eten van die Isaac graag had. En Isaac vroeg eens, wie ben je? Ja, ik ben Esau. En Isaac zei, wel, jouw stem klinkt een beetje raar, maar ik ben oud en ik word niet meer zo goed. En herhaalde de vraag, nee, ik ben Esau. En toen hij goed gegeten had, toen zei Isaac ook, oké, kom dat ik jou zegen. En ik gaf van Jacob, die eerstgeboren, zegen van die eerstgeboren. Speciale zegen. En wij weten dat Jacob was enorm gezegend geweest. Hij had zelfs in moeilijke omstandigheden werd hij nog gezegend. Ook waar hij fout was.
segende God hem nog, dat het met hem goed sou gaan. En Esau werd natuurlijk heel boos, en so moes Jakob vlugten voor zijn lewe. Maar het is later goed gekomen tussen die twee. We lezen ook in 1 Samuel over toewijding van een kind aan God en die zegen die daarop rust. In 1 Samuel 1 vers 27 tot 28 lezen we van een man met die naam Elkana. En hij had 2 vrouwen. Dan weet je, dan volgende problemen. Hè? Genaamd Penina en Hanna. En om het nog erger te maken, Penina had kinderen en Hanna niet. En Penina gebruikte dat als een middel om Hanna te verspotten. En te vernederen en te kleineren. En Hanna leed daar enorm veel onder. En op een dag gingen ze aanbidden bij de tabernakel. En Hanna kon het gewoon niet meer verdragen. En zij ging bidden. En zij vroeg de Heer voor een zoon. Zei: Heer, als u mijn zoon geeft, dan zal ik hem aan u toewijden. Ik zal hem aan u geven. Voor de rest van zijn leven. En een jaar later is die kind geboren. En ze noemden hem Samuel. De betekenis van die naam is van God gevraagd. En in 1 Samuel 1 vers 27 tot 28 zegt Hanna deze woorden: om deze jongen heb ik gebeden. En de Heer heeft mij gegeven waar ik hem om had gevraagd. Daarom geef ik hem voor de rest van zijn leven aan de Heer. Zolang hij leeft, is hij van de Heer. En hij aanbad daar de Heer, daar Samuel. So Hanna ontving deze kind van de Heer en ze kwam haar belofte na. Toen hij gespeeld was, niet meer zorgde, toen brachten ze hem naar die tempel, om daar, of naar de tabernakel, om daar te dienen en daar opgeleid te worden in Gods wegen. In 1 Samuel 2 vers 10 zien we iets merkwaardig. Ik wist het niet. En ik heb die Bijbel al zoveel keer in de Bijbel gelezen en Bijbel doorgelezen en voor het eerst trof het mij. Dat iets heel speciaals gebeurde daar. In 1 Samuel 2 vers 10 lezen wij van een lofgebed van Hanna. Na de geboorte van Samuel, hoe zij eer bracht aan God. En dan lezen we daar: zij die tegen de Here vechten, worden gebroken. Vanuit de hemelen laat hy tegen hen die donder weer klinken. Hy oordeelt over die hele aarde. Dat is so typisch Oud Testamenties gebed, hè. Maar dan sê sy, hy geef sy koning kracht en aan zijn gezalfde grote eer. Dat was een van die eerste profetieën over de komst van die Messias. Nou, mij weten die eerste vrouw die profeteerde dat er Messias zou komen. Sy spreekt daarover koning. Hij geeft zijn koninkrag. Weet u, toen was er nog geen koning geweest in Israël. Ik denk iets zo 60 jaar later werd de eerste koning aangesteld in Israël. En zijn gezalfde, zijn Christus. Dus wanneer iemand zijn kind aan God toewijdt, luister goed mijn broer, mijn zus, het is niet zomaar iets wat zo in die voorbijgaan gebeurt. Wanneer ouders het echt met een hart en menen, dan komt God op die toneel. Dan beginnen er dingen te gebeuren. En Hanna vroeg er niet om. Maar God gaf haar een profetie over de komst van de Messias. Omdat zij Samuel had en toewijd aan God, kwam God op die toneel en dan begint God te werken. En het gaat niet alleen om die kind.
God openbaar ook dinge en hy begin ook door die ouders te werk. Het is niet alleen over die opvoeding. Het is een heel nieuwe wereld die opengaan. In Genesis lezen we over Abraham. Dat God koos Abraham met een heel speciale doel. En hoofdstuk 18 vers 18 tot 19 zeg je, want Abraham zal een groot en machtig volk worden. Door de zegen die op hem is, zullen alle mensen van de aarde gezegend worden. Prachtig belofte, hè? Want hem heb ik uitgekozen. Hij moet zijn zonen leren hoe ze met mij moeten leven. Wat was Gods doel met Abraham? Zegen, ja. Jaren te brengen. Zegen te zijn voor de mensen. Maar hij moest zijn kinderen leren om God te dienen. Hij zal hen leren eerlijk en rechtvaardig te zijn. Want dan kan ik doen wat ik aan Abraham heb beloofd. Als Abraham dat niet zou doen, was er een deel van Gods belofte aan hem die niet bewaarheid kon worden. Zo serieus is dat. En vele beloften die de Heer aan ons gaven of vandaag nog geeft, kan alleen bewaarheid worden als we ons kinderen zullen opvoeden in die wegen van die. Zoveel zegeningen lopen mensen mis, omdat zij die voorwaarden niet nakomen. Nou, wij kunnen niet voor ons kinderen beslissen, hè? Maar wij kunnen hen leren. En de Bijbel zegt, wanneer je een kind leert, wanneer die klein is, wanneer hij later ouder is, zal hij van die weg niet afwijken. Als hij afwijkt, zal hij terugkomen. Wij hebben hier in ons gemeente zo'n blad doorgegeven aan de mensen. Als u dat, degenen die dat nog niet hebben, als u dat zou willen, na die samenkomst mag je dat van mij krijgen. Maar dat bevat gebeden en belydenisse die wij voor ons kinderen kunnen doen. En wij hebben dit in ons gezin gezien, hoe dat het werkt. Weet je wat een belydenis is? Een belydenis is gewoon om in te stemmen met God. Om te zeggen wat hij zegt. Nou, God heeft plannen voor klein Israël. En dit is aan Johan en Debbie en mij en Esther om in te stemmen met die plannen. Dat is ons belydenis. Wat zegt God over ons kinderen? In Jeremia 31 vers 16 tot 17 van een aantal teksten lezen. Want Gods woord is zo prachtig, hè? Het is belangrijk om te weten wat zegt God over ons kinderen. Want die wereld zegt zoveel, hè? Geen hoop voor die kinderen en die generatie dit en dat. En het is geen generation en zo gaan ze die alfabet af. En soms denk ik, zij passen niet eens in die alfabet. Maar God heeft goede plannen voor onze kinderen. En hij zegt daar, weerhoud uw stem van wenen, uw ogen van tranen, want er is loon voor uw arbeid, luidt het woord des Heren. Soms leren wij ons kinderen, wij tonen in die weg, dat is arbeid. En soms ziet het eruit alsof dat werkt niet. Maar hij zegt hier, er is loon voor ons arbeid. Zij zullen terugkeren uit het land van de vijand. Ja, er is hoop voor die toekomst, luidt het woord des Heeren. De kinderen zullen naar hun gebied terugkeren. Mijn broer zegt, misschien zit er iemand vandaag en jouw kind is die weg gewoon kwijt.
die is met drugs besig of verkeerde vriende of wat ook al, het woord sê, hy of sy sal terugkeer na God. Jesaja 54 vers 13, al die sonen zullen leerlingen des Heren, sonen en dochters, leerlingen des Heren zijn, en hun heil sal groot zijn. Esra sal een leerling van die Heer zijn. Sy heil sal groot zijn. Spreuke 11 vers 21, maar het geslag der rechtvaardigen word bevrijd. Als hy gebonde raak met iets, hy sal loskom. Hy sal bevrijd word. Psalm 112 vers 1 en 2, welsalig de man die die Here vrees, die van harte lust heeft in sy geboden, sy nakroost, dat is sy kinderen, sy kleinkinderen, dat is Esra, sal machtig zijn op aarde, het geslag der oprechten sal gezegend worden. Esra sal machtig zijn op aarde. Hy sal gezegend zijn. Hoe kan ek het zeggen? Want dat is wat Gods woord zegt over my kinderen, my kleinkinderen. En over die van u. En u hebt een keuze vandaag, u kan met God instemmen. Of niet. Ik heb al ontdekt, dat is slim om met hem in te stemmen. Hij is slimmer dan ik. De Heer is voor allen goed en zijn barmhartigheid is over al zijn werk. Zo is de Heer goed voor Esra. En hij is barmhartig. Ik zal mijn geest uitgieten, dat is Jesaja 44 vers 3, over uw nakroost en mijn zegen op uw nakomelingen. Ik bely over Esra, dat God zijn geest zal uitgieten over hem. En dat zijn zegen op hem zal rusten. Jesaja 5 vers 21, en wat mij aangaat, dit is mijn verbond, zegt de Heer. Mijn geest die op u is, en mijn woorden die ik in uw mond gelegd heb, zullen niet wijken uit uw mond, nog uit de mond van uw kroost. Nog uit de mond van de kroost van uw kroost, zegt de Heer. Dat is kleinkinderen. Van nu aan tot in eeuwigheid. Gods geest zal niet wijken van Esra. Gods woorden zullen in zijn mond zijn. Er zijn een aantal gebeden ook, die wij in die Bijbel terugvinden, die wij kunnen bidden voor ons kinderen. In Romeinen 8 vers 37 zegt, wij zijn meer dan overwinnaars. Dat geldt ook voor onze kinderen en kleinkinderen. En wanneer wij voor Esra bidden, dan kunnen wij die gebed bidden. Esra is meer dan een overwinnaar in Jezus. Hij is in staat om alle problemen van zijn leven de baas te zijn en elke aanval van de duivel af te slaan. God, ik dank u dat uw tedere genade over Esra waakt. Dat Esra wederom geboren is. Dat is belydenis. Dat is wanneer wij Gods beloften uitspreken, alsof het waar is. Hij is vervuld met uw Heilige Geest en is gehoorzaam aan u. Ik dank u dat uw woord in zijn mond gelegd heeft. Dat hij onderwezen is door uw Geest. Dat hij grote vrede heeft. Ik ben niet bewogen wat ik voel of zie, maar ik ben bewogen door uw woord en noem het volbracht in Jezus' naam. Hij is gezegend. Gods Geest rust op hem. In 2 Korintiërs 5 vers 17, Esra's herskapen in Christus Jezus met het leven, de natuur, de wijsheid en de mogelijkheden van God in hem. Mijn belijdenis over hem. Het is mijn kleinkind. Ik zeg over hem wat ik wil. En mijn keuze is om in te stemmen met het woord. En ik raad u aan om zelf met uw kinderen en kleinkinderen te doen. En u zal versteld staan over de resultaten, over de gevolgen.
2 Korintiërs 5 vers 21, Esra is die geregtigheid van God in Christus Jesus en hy regeer in dit lewe as 'n koning. Dat is geestelik, hè? In Efesiërs 2 vers 10, daar is die tekst ook die ek ervaar, die heel spesiaal in sy lewe sal zijn. So Esra behoort aan God en hy is sy maaksel. Daarom is hy vry van siekte, armoede, vrees en minderwaardigheid. Amen. Wat zijn die gevolgen van de vloek? Nederlaag, siekte, mislukking, vernedering, altyd die minste zijn, altyd kort kom, en alle goeie dinge. Maar Gods woord sê in Galaten dat Jesus heeft die vloek vir ons gedragen, sodat wij gezegend kunnen. Wat zijn die zegeningen? Om gezond te zijn, om heel te zijn, om voorspoedig te zijn, om die hoog te zijn en niet die staat, vooruit te gaan en niet achteruit. Amen. Amen. Het bloed van Jezus heeft hem gereinigd van alle ongerechtigheid. Daarom is alle bewustheid van zonde, schuld, veroordeling en minderwaardigheid onder zijn voeten. Esra staat voor de Vader, de engel in die woord en verklaart met volle vrijmoedigheid dat hij waardig is om alle zegeningen en beloften van God te ontvangen. Oh, dat is mijn begeerte dat hij van kleins af zodra hij kan, logisch kan denken en praten, dat wat vanuit zijn mond zal komen zal zijn, ik ben een kind van God, ik ben gezegend. Die zegeningen lopen mij achterna. Zij willen mij opvangen. Zij willen mij inhalen. Zij willen mij opwachten. Esra is succesrijk in het leven omdat God zijn bron is. En God maakt het werk van zijn handen voorspoedig. Wat hij ook al aanraadt, is gezegend. En Gods zegen op hem maakt van hem een zegen, waar hij ook al gaat. Hij zal zo gezegend zijn, dat hij een zegen voor anderen zal zijn. Als in Jesaja 58 vers 17. Mijn broer en mijn zus, er zijn zoveel skatten in die hemel, die Jezus door zijn woord ons deel wil maken. Hij wil dit realiseren. In onze levens, ook in de levens van onze kinderen en kleinkinderen. Hij geeft van ons die middelen. Laat ons daar gebruik van